De directeuren van Bulk Terminal Zeeland stonden vandaag voor het eerst voor de rechtbank. Via dat bedrijf zouden jarenlang partijen drugs Nederland ingesmokkeld zijn. Eén van de 3 directeuren ontkent en verwijst naar de andere 2. Maar of de rechtbank meegaat in dat verhaal? En verder in deze uitzending. Waarom de heide nu al in bloei staat. En kitefoilen voor dummies. Goedenavond. Eén van de 3 directeuren van Bulk Terminal Zeeland ontkent betrokken te zijn bij het smokkelen van drugs. Hij wist nergens van, zegt hij. Vandaag was de eerste zitting bij de rechtbank. Verslaggever Rick Bolt was daarbij. Rick, wat is er nog meer besproken tijdens die zitting? Ja, vandaag werd voor het eerst duidelijk waar de heren precies van verdacht werden. Eerder druppelde wel eens wat naar buiten, maar het werd nog niet heel concreet. En vandaag kwam het OM dan voor het eerst met die lijst verdenkingen. En die is nogal lang. De 3 directeuren van Bulk Terminal Zeeland zijn opgepakt tijdens de politieactie op 6 mei. Ze worden verdacht van een lange lijst strafbare feiten, waaronder 7 verschillende keren dat er drugs ingevoerd is of dat is geprobeerd. De eerste verdenking stamt al uit 2017, de laatste uit april van dit jaar. Bij elkaar gaat het om minimaal 4500 kilo cocaïne. En die drugs zouden verstopt zijn in ladingen bulk die het bedrijf ontving. Bijvoorbeeld in ladingen schroot, soja of kolen. Volgens het OM hebben de directeuren ook documenten vervalst. Zijn ze lid geweest van een criminele organisatie en hebben geld witgewassen. Het bedrijf is door de burgemeester van Vlissingen voor een jaar gesloten en is inmiddels failliet verklaard. Ja, Rick, hoe is dit alles eigenlijk begonnen? Het OM zegt dat 2 van de 3 directeuren gebruik maakten van een versleutelde berichtenapp, Sky. In het voorjaar van 2021 weet de politie die berichtenapp te kraken en vindt daarin een schat van informatie. Waaronder de communicatie tussen 2 van die directeuren en criminelen. En in die communicatie gaat het vooral over het faciliteren van drugshandel. Ja, en is er vandaag dan ook meer duidelijk geworden over de rol van die 3 directeuren? Ja, volgens de OM hebben die directeuren niet zelf die pakketten drugs in handen gehad. Ze maakten het vooral mogelijk dat criminelen drugs konden verstoppen in ladingen bulk. En die vervolgens, als ze hier in Vlissingen aan land waren gebracht, om die drugs er ook weer uit te kunnen halen. Dat moest snel gebeuren en dat moest gebeuren zonder dat de politie dat doorhad. Vervolgens mocht de directie die ladingen bulk waarin die drugs verstopt zat, mocht die houden en verkopen en de opbrengst mochten ze houden. En wat is het verhaal van de verdachte? Ja, vandaag was alleen de algemeen directeur aanwezig en hij ontkent alle betrokkenheid en zegt heel boos te zijn op de 2 medeverdachten. De andere 2 verdachten waren niet aanwezig en hun advocaten waren ook niet heel spraakzaam. De rechtbank oordeelde wel dat ze in ieder geval alle 3 nog 3 maanden vast moeten blijven. Dankjewel, Rick. De hei in Burghaamstede staat nu al volop in bloei. Dit jaar vroeger dan ooit. Nee, dit heb ik nog nooit eerder meegemaakt. Nee. Normaal gesproken is het pas half of eind augustus dat de heide echt paars begint te kleuren. Of het vervroegd is vanwege de klimaatverandering, dat durft boswachter Marijke Lieman niet te zeggen. Je moet echt tientallen jaren zo'n trend volgen, wil je kunnen zeggen of het echt een wijziging is, hè, dat hij echt steeds vroeger gaat bloeien. En of het zorgelijk gaat worden, maar op dit moment is 1 vroeg jaar nog geen reden tot paniek. Het droge weer kan er wel voor zorgen dat de hei eerder verschroeit. Als het nu heel erg droog zou blijven, dan zal het heel snel gaan met de bloeiende hei. Heb je op regelmatig een buitje, dan bloeit hij veel langer. Dus hopen op nog een beetje regen dan? Ja, zo tussendoor een buitje. Zou fijn zijn voor de natuur. Het aantal meldingen van blauwtong in onze provincie is in 3 dagen tijd meer dan verdubbeld. Er zijn nu 17 vermoedelijke gevallen van de ziekte. Voor het eerst zijn er ook meldingen uit Walcheren. Schapen, maar ook andere boerderijdieren kunnen besmet raken met het blauwtongvirus. Een bijzondere winkel opent haar deuren in Zierikzee. Als je er binnen loopt zie je geen schattige aanzichtkaarten van de havenstad, maar bijvoorbeeld een egel op sterk water. Hester Loef, eigenaar van de rariteitenwinkel, kan haar geluk niet op. Het is een droom die ik al een paar jaar heb, een eigen wonderkammer. En ja, ik dacht niet dat dat
op de korte termijn in het verschiet lag. Maar ik sta er nu, dus dat is al heel bijzonder. En ja, voor de rest hoop ik vooral mensen te kunnen laten verwonderen, want dat is wat ik wil doen. Dat is iets wat volwassenen vaak een beetje kwijtraken. Wat je bij veel mensen ziet is dat ze als kind die interesses hebben gehad en inderdaad kwijtraken in de tijd dat ze met andere zaken bezig zijn, zoals met verkering en dat soort dingen. Maar dat ze als ze ouder worden het wel weer terugkomt en dan, het is bij mij ook aan de orde. Dus, ja. U bent verliefd? Ja, zeker. Ja, ik leef nu gewoon mijn droom. Wat ouders en kinderen belangrijk vinden, wordt vaak niet serieus genomen in de jeugdzorg. Die frustratie had Sjoek de Vries uit Middelburg en daarom is ze een project gestart om dat te veranderen. Jongeren die zelf in de jeugdzorg hebben gezeten, worden maatje voor kinderen en adviseur voor hulpverleners. Ik hoop in ieder geval dat we kunnen bijdragen aan het verbeteren van de jeugdzorg. Maar ook heel waardevol, denk ik. Ja, dat we daar ook als ervaringsdeskundige jongeren meer onze stem kunnen laten horen. Amarinde Hol uit Oostkapelle en Nicky van den Hove uit Middelburg zijn 2 van de 11 jongvolwassenen uit Zeeland en Brabant die net een speciale training achter de rug hebben. Ze hebben zelf ervaring in de jeugdzorg. Amarinde ging als jongere van opvangadres naar opvangadres. De onzekerheid en vele personeelswisselingen daarbij braken haar op. Wordt het veiliger voor mij? Wordt het fijner voor mij? En soms is dat heel fijn om te weten van iemand die zelf in dat zaruitje heeft gezeten van goh, het kan anders en het wordt beter. Ze hoopt nu die persoon voor anderen te kunnen zijn. Nicky kampte met een eetstoornis en is nu een maatje voor anderen die hetzelfde doormaken. Ik denk dat ze zich toch sneller gehoord en begrepen voelen, zonder oordeel. Dat ze gewoon alles er kunnen laten zijn wat er is. En echt iemand die naast je staat en vooral die steun biedt en het luisterend oor dus. Sjoek de Vries uit Middelburg is de initiatiefnemer. De Vries heeft als moeder van 2 dochters die hulp zochten de jeugdzorg van dichtbij meegemaakt. Ik heb dit opgezet vanuit mijn intrinsieke motivatie. Van dat wat mij is overkomen, wil ik dat niemand anders overkomt. De Vries mist de stem van jongeren en ouders in de jeugdzorg. En dat wil zeggen, gewoon aan de hulpverleningstafel, neem die persoon tegenover je serieus. Maar ook wanneer je beleid of processen of uitvoering of wat dan ook aan wil gaan passen, dat je daar jongeren en ouders in meeneemt om te kijken van wat zou dan beter kunnen? Wat hebben jullie gemist of wat ging juist heel goed? En hoe kunnen we dan samen kijken dat we dat dan beter gaan doen? De jongeren hebben net een fikse training achter de rug. Hierin hebben ze geleerd wat ze voor kinderen en jongeren in de jeugdzorg kunnen betekenen. En hoe ze aan de beleidstafel kunnen vertellen over hun ervaringen. Wij leren ook in de training van dat het wetenschappelijk gedeelte belangrijk is. Maar als je het ervaringsgedeelte niet meeneemt, dat het soms gewoon de behandeling niet aangrijpt. Dus als je daaruit over mee kan praten, dat is gewoon heel waardevol. De Vries is trots op alle jongeren. Ze hebben hun ervaringen gedeeld, ze hebben in de spiegel gekeken en ze zijn het zijn echt toppers. Ik heb ze al aan het werk gezien. Ze zijn al op diverse plaatsen, hebben ze hun ervaring al in mogen zetten. En ja, ik ben eigenlijk gewoon echt reeds trots, om het zo maar te zeggen. Ze gaan de komende tijd verder aan de slag om andere jongen bij te staan en de stem van de jeugd te laten horen aan de beleidstafel. Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs heeft vanmiddag bij de Olympische Spelen de finale gehaald van het kitefoilen. Maar kitefoilen, wat is dat eigenlijk? Want het is niet hetzelfde als kitesurfen. We vroegen surfshop-eigenaar Ted de Jager om uitleg. Ondanks dat het met een vlieger en een boord is het compleet iets anders. Je kan dus het kitefoilen pas beoefenen op het moment dat je ook een gevorderd kitesurfer bent. Dat is eigenlijk een soort volgende stap die je zou kunnen maken. Het gewone kitesurfen is ook met een vlieger en een boord wat gewoon op het water ligt. En het kitefoilen maakt het bijzonder. Nog steeds gebruik je de vlieger. Alleen het boord, eigenlijk daaronder zit een mast met eigenlijk een vliegtuigvleugel. En die zorgt voor opwaartse druk. Waardoor je eigenlijk boven het water zweeft als een soort vliegend tapijt eigenlijk. Waardoor je bijna geen weerstand hebt. Dus je in één keer hele andere snelheden kan bereiken. Veel hoger aan de wind kan varen. Met veel minder wind kan varen. Je zou zeggen, het is niet moeilijk om harder te gaan. Maar het is vooral het balans op het boord en de combinatie tussen het balans en de vleugel onder controle houden onder water. Er zit toch al ruim een meter afstand tussen. Dus ja, de balans en dan dus hard gaan
is best lastig. Ja, best lastig, maar Anneloes Lammers is dus zo goed. Die maakt kans op een Olympische medaille. De finale is op dit moment bezig. De dag begon met stapelwolken, maar die losten vrij snel op. En zo werd het een zonnige middag met temperaturen tussen 22 en 25 graden. Morgenochtend is het bewolkt met af en toe wat regen en vrij veel wind. 's Middags wordt het beter, de wind neemt af en het wordt droog. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond. Dag!